Johnny. Meerte, Marije en Mathilde. Het is heel mistig. Sinne komt er nog een beetje terug. Oh, die big bag. Oh, braaf. Kom maar. Ja, hup, hup, hup. Ja, hup. Doe maar. Ja, hup. Nou ik. Hup, hup, hup. Doe maar. Oh, je giet iets mis. Deze binnen ontsnapt. Meerte, Marije en Mathilde. Hoe hebben ze dit aan? Ja, ze net van allemaal. Ik weet het net.